3, 2, 1. Kijk nou niet de hele bellen naar beneden. De presentatie van de nieuwe haatsponsor Wie van de Midi in het Fries Museum. Een opstekker voor culturele haatstad. Trots dat de ING ons project steunt, want het is ook zeg maar een ruggensteun waarbij zij laten zien hoe zij in ons project geloven. Het is ook fijn dat de ING een van de grootste werkgevers is van deze provincie. De ING wil 2 projecten in het bijzonder stiepje. Een daarvan is de Grutte Escher tentoonstelling in het Fries Museum. We denken dat dit een tentoonstelling is die een breed publiek aanspreken zal. Van jong tot oud. En als de bank van en voor iedereen vinden we dat gewoon heel erg belangrijk. Om iedereen, de hele gemeenschap daarin mee te nemen. Een tweede haatsponsor is ook al in beeld. We zijn nu heel intensief in gesprek in de laatste ronde voor een tweede hoofdsponsor. Die hopen we na de zomer te kunnen aankondigen. En we hopen natuurlijk ook nog een derde hoofdsponsor en een heel aantal level 2 sponsoren aan te trekken.